vieren 80 jaar vrijheid in Europa, maar juist op dit moment keren de grenscontroles terug, bijvoorbeeld bij de buren in Duitsland. We gaan het erover hebben met twee kersverse Europarlementariërs. Raquel García van der Wallen die is hier en die trok meteen bij de eerste dag bij de commissie aan de bel. Betere bescherming moest er komen voor minderheidstalen zoals het Limburgs en het Fries. Reinier van Landschot die is er ook. Hij is Europarlementariër voor Volt en sinds kort ook Maastrichtenaar. En Herman Keizer kent u wellicht nog als grote man van de 75 jaar bevrijding der herdenking, maar wellicht ook wel als jongste burgemeester van Nederland destijds in Margraten. Een avond gasten Europa dus over vrijheid. Ja, van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement in Brussel. Beetje edgy nog iedereen, alle Europarlementariërs, want natuurlijk de grote truc komt eraan. De commissarissen die moeten door de keuring heen. Maar eerst tijd voor de felicitaties. Want Raquel García van der Wallen, van harte welkom. U bent Europarlementariër voor D66. Medespeech afgelopen week gehouden in Straatsburg. Ja. Maar u komt uit Spanje eigenlijk. Klopt, ik kom uit Madrid vandaan. Ja. Moet uw ouders ook super trots zijn bij die speech in Straatsburg? Mag ik wel hopen. Ja, nee, het is natuurlijk een andere ervaring. Ze moeten alles heel erg op afstand volgen. Maar ze hebben me live gekeken. En ja, die waren wel na afloop heel trots en die vonden het heel bijzonder. Ja, supermooi. Proficiat nog een keer. Herman Keizer, u ook proficiat? Dankjewel. Met de promotie? Ja, het is alweer een jaar geleden, maar ik ben er nog elke dag mee bezig. Ja, ja, nou juist daarom. Lezingen geven en het schrijven van de publieksversie. Ja, en het heeft ook een beetje een Europese inslag, uw promotie. Ja, er gaat een heel hoofdstuk over Europa. En mijn proefschrift is ook opgedragen aan twee Europese pioniers. Namelijk Jacques Delors en Ursula Hirschman. Ja, daar gaan we er ook dadelijk uitgebreid over hebben. Reinier van Landschot, ook van harte welkom. Dadelijk natuurlijk even over de speech en de implicaties die dat had in Straatsburg. Maar eerst even, hoe bevalt het in Maastricht? Ja, heel goed. Ik heb veel gezellige weekenden dat ik met mijn vriendin door de stad wandel. Ik loop graag 's ochtends hard en dat is ook een hele leuke manier om de stad te leren kennen. Dus ik loop eigenlijk iedere keer andere routes en zo begint het steeds meer als thuis te voelen. Ja, maar je woont eigenlijk in Ceramiek, tenminste vooralsnog. Ja. Dan loop je een beetje langs de Maas, de route die de regeringsleiders ook aflegden bij het ondertekenen van het verdrag van Maastricht. Ja, dat klopt. Dus dat is wel bijzonder eigenlijk. De meest Europese stad van Nederland, dat is natuurlijk erg toepasselijk. Ja. We gaan even naar jouw maiden-speech eigenlijk in Straatsburg. Ja, want we gaan het hebben over 80 jaar vrijheid op het moment dat je voor het eerst eigenlijk de grote camera's op je wist. In het Europees Parlement dus, in Frankrijk, in Straatsburg. Today, exactly 80 years ago, my grandfather ran outside and looked up to the sky. Hundreds of men descending with parachutes. The start of Operation Market Garden. A fight for the same causes is now being fought on our continent. But no one is asking us today to send soldiers. The Ukrainians are simply asking us to untie their hands. Allow them to strike the military targets that Russia uses to terrorize Ukrainian civilians. Ja, duidelijke woorden dus in Straatsburg. Heeft Biden meegekeken, denkt u, en Scholz in Duitsland? Nou, ik denk Biden waarschijnlijk niet, want die heeft vast ook nog andere dingen aan zijn hoofd. En Scholz, ik weet niet of hij die dingen zelf in de gaten houdt, maar misschien wel mensen om hem heen. En ik hoop dat met niet alleen mijn speech, maar met de resolutie die we met het Europees Parlement in grote getalen hebben aangenomen, ervoor kunnen zorgen dat Oekraïne eindelijk dus de extra steun en mogelijkheden krijgt die nodig zijn om Rusland te verjagen uit hun eigen land. Ja, maar geen troepen? Waarom niet? Nee, dat is nog wel een hele grote stap verder. En dat lijkt me op dit moment ook niet nodig. Dat is ook niet waar Oekraïne om vraagt. Het is vooral belangrijk dat we ze voldoende middelen geven. Dus ook vandaag las ik weer in de krant een artikel met de minister van Buitenlandse Zaken van Oekraïne. En die zegt eigenlijk, geef ons vooral wapens en geef ons ook de mogelijkheid om met die wapens de militaire doelen over de grens te raken. Want op dit moment mag dat nog niet. En dat zorgt ervoor dat de Oekraïnse bevolking bestookt blijft worden met veel meer raketten dan het eigenlijk zou zijn als de Oekraïners wel die militaire doelen in Rusland zouden mogen raken. Ja, dan ga ik even naar Herman Keizer, want u kent de Duitse buren heel goed. En Duitsland twijfelt heel erg, is heel vaak in dit hele traject op de rem gaan staan. Scholz
is er ook niet zeker over, is bang voor escalatie. Ja. Hoe schat u dat in aan de Duitse kant? Nou, Duitsland heeft natuurlijk een heel verleden in de hele regio daar en zeker ook in Oekraïne. En dat betekent dat de Duitsers een bepaalde geschiedenis meeslepen. En in de relatie tot landen als Rusland, maar bijvoorbeeld naar Polen, daar zit toch een bepaalde extra gevoeligheid en spanning in. Dus dat Scholz moet wikken en wegen vanuit het Duitse buitenlands beleid en het defensiebeleid vanaf de oprichting van de Duitse Bondsrepubliek. Dat kan ik mij voor een heel groot deel kan ik me dat indenken. Maar je ziet tegelijkertijd ook dat mijn partijgenoten van de CDU, dat die juist zeggen van kom op, we moeten juist durven door te pakken. Want als wij te slap blijven en te secundair reageren, te laat reageren op wat Poetin doet, dan hebben wij uiteindelijk het nakijken. Ja. En dat is wel het standpunt wat ik uiteindelijk zeg van, dat is ook mijn standpunt. Maar ik kan heel goed begrijpen dat je voorzichtig bent om niet over een rode lijn heen te gaan. En wat is dan de laatste rode lijn? Ja, daar zijn allerlei discussies over geweest. Maar je moet dus heel voorzichtig zijn met inderdaad die rode lijn over te gaan. Want als je zegt van tot hier en niet verder, en je blijft dan daarna nog aarzelen, dan krijg je de situatie die in de tijd is gebeurd toen Obama ook een rode lijn had getrokken in Syrië. En dat is natuurlijk voor je geloofwaardigheid. Ja, hij trok een rode lijn en uiteindelijk verbond hij er geen consequenties. Dus ik vind dat wij als Europa vooral geloofwaardig moeten blijven, sterk moeten blijven, verenigd moeten blijven. En vooral de dingen ook in hun samenhang bekijken. Want het is niet alleen maar een militair verhaal. Het heeft ook te maken met het behoeden van de dingen die ons het meest kostbaar zijn. En die wij juist met 80 jaar gaan herdenken. Het verschil met 80 jaar herdenken en 75 jaar geleden, dus 5 jaar geleden, is dat wij het toen hadden over vooral terugkijken. Van dit moet nooit meer gebeuren. En nog geen 5 jaar later zitten we in een situatie die akelig begint te voelen van het mag toch niet weer dichterbij komen. Maar het komt dichterbij. En als wij blijven aarzelen en blijven wikken en wegen en over kleine dingetjes zitten te frutselen in Europa, ons druk maken over allerlei futiliteiten, maar niet de grote lijn in de gaten houden, waar echt onze belangen op het spel staan. Ik zeg altijd, het is de wereld van mijn 2 kleindochters van 7 en van 5 en al hun leeftijdsgenootjes. Van als wij nu nog niet snappen dat Europa sterk en gezond moet zijn en niet alleen maar over waarden moet praten, maar daar ook in alle omstandigheden voor durft uit te komen, dan verspelen wij onze historische missie die wij nu met elkaar delen. Ja, het geeft natuurlijk ook veel meer urgentie aan de 80-jarige herdenking voor de vrijheid. Mevrouw Garcia, u zit samen met de VVD in Renew Europe hier in het Europees Parlement. Hoe zit u erin? Ja, ik onderschrijf het betoog volledig. En 1 woord daarin is wat mij betreft cruciaal en dat is eensgezindheid. Wij moeten als Europa en zeker de krachten in het midden, wij moeten echt eensgezind blijven optreden. En dat mag niet afbrokkelen. En wat mij wel zorgen baart, en wij hebben dat gezien in de stemming vorige week in het Europees Parlement, is dat sommige landen, met name Duitsland is een goed voorbeeld daarvan, sommige flanken in onze groepen, of een aantal van onze groepen, in het centrum, in het midden van het spectrum, dat zij beginnen een beetje misschien te twijfelen. Dat zij een beetje moeilijk doen over bijvoorbeeld het toelaten met onze wapens Russische doelen aan te vallen. Ja, dat is levensgevaarlijk. Want de Russen zitten natuurlijk daarop te springen dat er breukjes komen, scheurtjes komen in onze eensgezindheid. Dus ik denk dat wij dat heel erg moeten gaan bewaken, bewaren en heel duidelijk maken. Hier staan wij voor als Europa. Hier hebben we ons voor gecommitteerd. En wij gaan alles op alles inzetten, zodat onze toekomst vrij blijft. Ja.
Het was gevallen, de 80-jarige herdenking van de vrijheid. Natuurlijk begonnen, afgetrapt in Mesch op 12 september. En we krijgen de komende maanden nog mooie herdenkingen. Bijvoorbeeld ook in Nederweert of in Venlo. Opening van een namenmonument. Naar aanleiding van de bombardementen op 13 oktober 1944 in Venlo. Waar zoveel Venlonaren omkwamen. Maar goed, zoals gezegd dus, afgetrapt in Mesch. En de dag daarna in Meersen en toen in Maastricht. Met onder andere de 103 jaar oude Dominic Critelli. Ladies and gentlemen, it's time to board the Chattanooga Choo Choo. People really appreciated us because of the fallen comrades. We have Dominic Critelli, 103 years old, everyone. There he is right there. What's the secret? What's the secret? En een indrukwekkende top 2 was er deze maand ook in Weert, dat op 22 september 80 jaar vrijheid vierde. Relevanter dan ooit, aldus burgemeester Ramon Vlekken. Nou, kijk naar de geopolitiek en kijk wat om ons heen gebeurt. We vangen op dit moment ook heel veel Oekraïners op, doen we heel graag. Maar de oorlog is nog steeds niet voorbij voor mijn gevoel. En daarom is het vandaag zo mooi om dit met elkaar te vieren, namelijk die vrijheid. We see what's going on in Ukraine today, we see what's going on around the world, and that determination to just keep going and keep going until you succeed is really important, and it's a lesson we learned from our ancestors. Ja, de tap toe dus in Weert met een referentie ook naar de situatie op dit moment in Oekraïne. Speelt natuurlijk ook een oorlog nog in Israël en Gaza en Libanon. Het speelt allemaal mee en misschien moeten we wel kijken naar het verdrag van Maastricht uit 92, waar een beetje de basis werd gelegd voor die gezamenlijke defensie- en buitenlandse politiek. Renier van Landschot, u bent van Volt, altijd eigenlijk wel pro-Europa, zo kenden we u. Kunnen we die brug over een keer, denkt u? Is dat moment dichtbij? Nou, er moet in ieder geval hard aan gewerkt worden om dat gedaan te krijgen. Ik vind, als ik dit filmpje zie, dat bijzonder indrukwekkend. En het is goed dat we stilstaan bij de bevrijding en wat dat voor ons betekent. Maar we staan er ook bij stil omdat het aan kan zetten tot actie op het moment dat het nodig is. En die actie is wat mij betreft nu nodig. Dus de komende 5 jaar ga ik me inzetten om ervoor te zorgen dat we meer op defensiegebied gaan samenwerken. Dat we gezamenlijke industrie op gaan bouwen. Dat we bijvoorbeeld ook in Europa gezamenlijk in gaan kopen. Zodat de systemen op elkaar afgestemd zijn, maar het ook goedkoper wordt om de spullen te kopen die we nodig hebben om onszelf te verdedigen. En daar moeten we nu 5 jaar voor aan de slag. Of dat daadwerkelijk gaat lukken, dat is onduidelijk, want het is van veel verschillende factoren afhankelijk. Maar ik ga me daar in ieder geval voor inzetten. Ja, maar we zien bijvoorbeeld bij het kopen van Nederlandse onderzeeboten dat het toch heel wat haken en ogen heeft. Ja. Wat zijn dan praktische elementen waarvan u zegt van ja, dat moeten we oplossen? Nou, op dit moment hebben we geen gemeenschappelijke defensie-industrie. Het is versnipperd over 27 verschillende landen. En je ziet dus dat landen te vaak een nationaal beleid voeren. Terwijl er misschien al een munitiefabriek is in Tsjechië die je makkelijker op kan schalen, zijn andere landen bezig met, moeten wij niet zelf ook een munitiefabriek bouwen? En zo zouden we eigenlijk moeten zorgen dat ieder land de dingen die zij het allerbeste kunnen, dat ze zich daarin specialiseren en dat we daarop voortborduren. En dat dan bijvoorbeeld Nederland goed boten kan bouwen en dat dan zal doen voor de hele Europese Unie. Dat is een concreet voorstel. Ja, we spraken ook met Michael Wickman afgelopen maand. Dat is de grote baas van het Amerikaanse leger in Europa en in Afrika. En vroegen hem natuurlijk ook van ja, hoe kijkt u nu naar de ontwikkelingen van dit moment, na die 80-jarige herdenking van de vrijheid? En welke relevantie heeft het voor de dag van nu? Oh, certainly. It really is hard to, turn the newspaper, see things on TV without acknowledging the fact that we still have challenges in this world. And I think it's events like this that remind us that, we do need to stand together to face these challenges. You refer to the alliance, of course. NATO was born in 1949, after the Second World War. In the Netherlands, we also see the debates in the United States between Kamala Harris and Donald Trump, who's been skeptical about NATO. What do you say to people who ask you, will NATO survive the next decade?
Oh, I think that NATO has never been stronger since its inception. I think you see it on a regular basis. I come to you from an exercise we're currently conducting with our NATO allies, and I have never seen a more cohesive group of allies and partners in the 35 years that I've been serving in the military. Ja, grote woorden dus wel van Michael Wickman, grote meneer in het Amerikaanse leger. En iedereen kijkt natuurlijk toch met een half oog naar de Amerikaanse verkiezingen in november. Waar misschien Donald Trump weer aan de macht kwam. En waarvan eigenlijk 10 jaar geleden is gebleken. Ja, dan moet Europa toch een eigen antwoord gaan bedenken. Een eigen koers varen. Mevrouw Garcia, ja. Wat denkt u? Kijk, juist met de mogelijkheid dat Donald Trump weer president van Amerika wordt, is het ontzettend belangrijk dat wij als Europa snel en krachtig kunnen optreden. En u noemde net het verdrag van Maastricht. Nou, ik denk dat de tijd aangebroken is dat wij heel serieus gaan kijken naar onze basisregels, onze verdragen. En of die ons in staat stellen om krachtig en snel te gaan reageren op ontwikkelingen. En met name het feit dat wij ons op dit moment als Europa niet kunnen veroorloven dat iemand zoals Orbán ons gaat gijzelen bij elk besluit wat hem niet bevalt. Dus het is heel goed dat wij met elkaar om de tafel komen als Europeanen om te kijken wat hebben we nodig in ons verdrag, zodat wij in de toekomst onze vrijheden kunnen blijven bewaren, waar wij het net over hadden. Ja, dan ga ik toch op tafel gooien. Zou het goed zijn voor Europa als Trump in de macht komt vanuit de gedachte van dan moet Europa zelf een antwoord verzinnen en worden ze gewoon gedwongen om een eigen infrastructuur op te bouwen en niet langer alleen maar aan naar Amerika te kijken zoals eerder gebeurde? Ja, dat is misschien een beetje cynisch bekeken. Ja, praktisch gezien zou dat wel goed kunnen zijn. Ik vind de mogelijkheid dat Donald Trump aan de macht komt om meerdere redenen echt daadwerkelijk afschuwelijk. Dus liever niet, eerlijk gezegd. Ook niet voor het belang van Europa. Want wij hebben nog altijd NAVO echt keihard nodig. Dus een man die alvast zegt, ik ga gewoon NAVO daadwerkelijk ondermijnen, is voor ons belang, voor geopolitieke belangen, voor onze veiligheid, die van de kleindochters van meneer Keizer en mijn dochters en al de kinderen echt niet goed. Ja, nou, ik deelde op van dat het wel een hele cynische stelling is. Daar zit ik voor. Die heb ik de vorige keer, ja, nee, maar die begrijp ik ook. Maar toen een aantal jaren geleden gezegd van ja, misschien wordt Trump wel president. Dat zou ook positieve gevolgen kunnen hebben. Een van de gevolgen is in ieder geval wel dat wij ons in Europa meer gevonden hebben dan voordien. Maar nog altijd niet genoeg. Ja. Overigens vind ik dat, want ik heb nog, dat is echt een traumatische ervaring vind ik, dat op 6 januari 2021 hij daar een redenvoering heeft gehouden. Terwijl mensen op het punt staan het Capitool te bestormen. Hij heeft dat niet tegengehouden, maar aangewakkerd. Ik heb tot diep in de nacht naar CNN gekeken. Ik denk van, dit is de hoogste vorm van verraad die je kunt hebben. Namelijk dat je als de grote man, de vertegenwoordiger van het westerse vrije democratische denken en staatsbestel, dat je dit doet. Dat is werkelijk de ultieme vorm van verraad. En zo'n man verdient het niet om opnieuw president te worden. Alleen dat maken wij hier niet uit, dat maken we de Amerikanen uit. En als je democraat bent, moet je accepteren dat hij opnieuw weer president kan worden. En dat is ook helemaal niet uitgesloten. Maar we moeten dan niet denken, stel dat het Kamala Harris gaat worden, dat we dan zeggen van oké, nou gaan we weer zoals we gewend zijn. Nee, dan hebben we de les niet geleerd. Want ook de democraten zullen op een hele andere manier tegen Europa gaan aankijken. We denken nu van, ja, de Amerikanen hebben ons in de Tweede Wereldoorlog geholpen. Dat is ook niet zomaar gegaan. Roosevelt heeft daar behoorlijk zijn nek voor uitgestoken. Churchill heeft daar de oceaan over, heeft hij de landlease gekregen. Dus hij kon geld lenen om oorlog te voeren. Dat is ook allemaal niet zo vanzelf gegaan. En toen moest ook nog Pearl Harbor komen. Dus dat de Amerikanen per definitie altijd Atlantisch en Europees gezind zijn, dat nemen wij nu aan, maar dat is geen vanzelfsprekendheid. Ja. En wij moeten dus zelf een stevige pijler zijn op dat geopolitieke veld. En de Atlantische connectie van hieruit opbouwen. Ja. En sterker nog, wij weten, en dat is op zich, dat doen
alle landen of allianties van landen, die kijken natuurlijk first and foremost voor hun eigen belang uit. Amerika was zeer achter de Marshallplan, maar ze hebben Spanje, mijn geboorteland, helemaal in de steek gelaten. Omdat het goed uitkwam dat daar een anticommunistische dictator aan de macht was. Ja. En natuurlijk zijn de omstandigheden nu compleet anders. Ja. Maar laten we gewoon voor een verenigd Europa gaan staan. Voor onze eigen boontjes kunnen doppen. En voor onze eigen belangen. Ja. En een van de dingen die daar ontzettend belangrijk in is een discussie die je de komende jaren gaat zien over hoe gaan we dit betalen en wie gaat dat betalen. En je ziet dat er een neiging is om te zeggen we willen zo min mogelijk geld naar de Europese Unie toe. Maar de Europese Unie zou voorop moeten lopen in de investeringen in onze gezamenlijke defensie. En daarvoor moeten ze ook de middelen krijgen. Dus dat is ongelooflijk belangrijk dat we dat niet te veel gaan tegenhouden. Ja, voordat we naar Amerikaanse soldaten gaan, hoor ik u nu pleiten voor eurobonds, om het woordje maar te laten vallen. Ja, inderdaad. Ik vind dat de Europese Unie gezamenlijke middelen moet krijgen. En een van de manieren waarop dat kan is door gezamenlijke leningen aan te gaan. En op die manier onze veiligheid te waarborgen. Ja. Oké, hebben we dat ook afgetoept vandaag. Maar we gaan wel natuurlijk naar de mannen die ook het beeld van Amerika bepalen. Net zoals Harris en Trump. Was dat Kenneth Thayer. Als 19-jarige kwam hij als soldaat richting Europa. En vocht hij dus inderdaad vanaf Normandië in die Old Hickory divisie kwam die naar Nederland. Maar die Kenneth Thayer dus, die was als 99-jarige aanwezig, de grote gast op de herdenking in Mesh op 12 september. Well, and let's remember, he is of that age now. He was a young man when he was here. And for him to make the effort to come across the world, to come and celebrate this moment is very important for he and his family, for our country. But the respect that the Dutch show, that we show being here to him, it is something that is so uplifting within his soul. So it's very important. Ja, mooie woorden dus van de Amerikaanse ambassadeur. Herman Keizer, u was natuurlijk niet alleen de voorman van de 75 jaar bevrijding, maar heeft ook in Arnhem-Nijmegen bijvoorbeeld de slag om Arnhem nog een keer herdacht destijds. Afgelopen vrijdag nog. Ja, afgelopen vrijdag ook, maar ook de 70 jaar in Arnhem geweest, was u daar nog. Hoe belangrijk is het? Moeten we dit blijven volhouden? Ook op het moment dat dit soort mannen, strijders, bevrijders er straks niet meer persoonlijk bij kunnen zijn. Ja, juist wel. Want het is al heel bijzonder dat ze er nu nog zijn. Want met 75 jaar dachten, dit is de laatste kans die we krijgen. Want dit zijn natuurlijk de allertaaiste die overblijven. Nee, want het gaat natuurlijk wel door. Onze beschaving, onze waarden, die moeten van generatie op generatie worden doorgegeven. En daar moet je wel voor vechten. En daar moet je wel voortdurend in investeren om het uit te leggen. Om dan toch een Amerikaan aan te halen. Joe Biden heeft 3 weken op diezelfde trappen van het Capitool een toespraak gehouden. Waarvan ik dacht van, hoe kan hij het contrapunt zetten ten opzichte van wat daarvoor is gebeurd op 6 januari. Dat heeft hij gedaan. Wat hij onder andere heeft gedaan is Augustinus aangehaald. Dan zegt hij, an old saint of my church. En dan heeft hij het over een bepaalde passage. Ik ga er nou niet te diep op in. Ik doe dat ook in mijn proefschrift wel. Daar haalt hij aan van wat wij nodig hebben, dat zijn de common objects of love. En als wij als volk niet de common objects of love met elkaar kunnen delen en definiëren, wat houdt ons dan bij elkaar? En dat moeten we ook in Europa doen als wij het over waarden hebben. Waar hebben we het dan over? Wat vinden wij kostbaar, wat vinden wij dierbaar? En zeker nu onze veiligheid op het spel kan komen te staan en we ons echt grote zorgen moeten maken, daar moeten we niet licht over denken. Dan gaat het er ook om nog eens een keer precies te bepalen wat zijn die common objects. Dat heeft in ieder geval te maken met de vrede en de vrijheid. En die vrede en de vrijheid, daar moet je voor durven investeren. Ook dat je daar de overlast dus van ervaart. Als Defensie vraagt, er moeten nieuwe oefenterreinen komen. Er moeten nieuwe loodsen, er moeten opslagplaatsen voor munitie komen. We moeten vliegen boven de peel. U noemt het. En ik heb bij de flyovers laatst nog eens een keer gemerkt hoe hard dat gaat. Want je houdt je oren dicht en nog tuten je oren ervan. Dus ik ga dat niet bagatelliseren. Maar dat moet natuurlijk wel geoefend en gevlogen worden. En dat betekent dat wij misschien ook, als het gaat over die dingen die er echt toe doen, de common objects of love,
dat we voor die vrede en veiligheid dan ook ongemak moeten over hebben. En dan heb ik makkelijk praten als ik er niet naast woon. Maar ik vind dat we het daar wel met elkaar over moeten hebben. Het verdient ook respect als mensen die daar in de buurt zijn zeggen van wij accepteren die overlast. En dat moeten we met elkaar, dat moet je misschien op een bepaalde manier compenseren. Maar we moeten ophouden met dat iedereen zegt ja, maar ik wil toch niet het comfort wat ik nu heb, wil ik prijsgeven. Het zal ongemakkelijker worden en we zullen allemaal daar op onze manier een bijdrage aan moeten leveren. Dat we denken, het kan niet zo zijn zoals het geweest was als we willen behouden wat ons werkelijk dierbaar is. Daarvoor moeten we nu offers durven brengen. De een op die manier en de ander op die manier. Want die offers die brengen wij voor de toekomst van onze kleinkinderen. Ja, duidelijke woorden. U heeft ook het gezag om er op die manier over te spreken. We sluiten het thema af en we gaan eigenlijk naar een onderwerp dat er voor een deel mee samenhangt. En dan ga ik terug eigenlijk naar 2019, naar de nieuwjaarstoespraak van de gouverneur van Limburg, Theo Bovens. En die refereerde toen aan het Europese traject, het Europese project. En hij zei, ja, eigenlijk kun je je helemaal niet meer voorstellen dat er überhaupt grenzen zijn. Hadden we toen natuurlijk al decennia niet meer gezien. Maar vlak daarna kwam de coronacrisis, waren er ineens grote versperringen tussen Nederland, België en Duitsland. Die waren weg na de coronacrisis, maar ineens zijn die grenscontroles weer terug. En de burgemeesters van Lanaken zijn bang dat het niet alleen bij Duitsland blijft, maar dat ook Nederland dadelijk die controles opnieuw gaat invoeren. Hier in Lanaken wonen meer dan 7000 Nederlandse mensen. Die gaan meestal werken in Maastricht. Die komen allemaal dan in die file, in die blokkades terecht. Ik denk dat de maatregel die hoge verwachtingen wekt, vooral omgekeerd efficiënt gaat zijn en vooral ten koste gaat gaan van de eigen mensen. Nou, het is weer terug in de tijd, hè. Ik denk dat vooral de Maastrichtse economie daarvan het slachtoffer is, maar wij ook. Als het daar regent, druppelt het hier. Nou ja, op zich vind ik het geen probleem. Alleen ik weet dat het een beetje voor de bühne is. Ik vind het zelf zeg maar wel goed, want er komen natuurlijk heel veel criminelen en drugsonderhandelaars van Duitsland naar Nederland en andersom. Ik ben al eens terug geweest in landen waar wel nog de grenscontroles zijn. En dan denk je toch van, wat hebben wij het goed in Europa? Ja. Nederland, België, Duitsland zijn bij uitstek open economieën, moeten het net hebben van internationaal handelsverkeer. Dat wordt zo een micro-Brexit, waar in Groot-Brittannië en het Verenigd Koninkrijk ondertussen ook iedereen van weet. Dat was nu toch ook wel een van de allerdomste beslissingen in de geschiedenis van de Britse eilanden. Ja, duidelijke woorden dus inderdaad van de burgemeester van Lanaken. Reinier van Landschot, sinds kort natuurlijk ook Maastrichtenaar en wellicht ook geconfronteerd met de Duitse grens. Ben je gecontroleerd? Nee. Ik heb maandag de trein gepakt, maar niet gecontroleerd. Ja, ik maak me hier wel zorgen om. Precies wat hier wordt gezegd, het is eigenlijk teruggaan in de tijd. Het is een van de belangrijke vrijheden van Europa dat we makkelijk over de grens kunnen reizen en dat er economisch verkeer kan zijn. En dit kan desastreus zijn. Ja, en misschien daarop aanvullen, want het kan voor de economie natuurlijk desastreus zijn, voor onze vrijheden. Maar zoals een van de mensen in het filmpje lieten weten, wat zou dan gebeuren als morgen Nederland dat doet? Nou, dat heeft de minister meteen aangegeven, samen met mevrouw Hilgus. Nou, misschien moeten we dat ook doen naar Duitsland. En wat deed Hongarije nadat Nederland de mini-Nexit opt-out had aangekondigd? Ja. Nou, misschien moeten we dat ook doen. Dus het is een soort van domino-effect, los van de zeer voelbare effecten voor de mensen, namelijk in onze grensregio's, die dit echt direct voelen in hun dagelijks leven, voor de toekomst van Europa als idee, nou ja, hoe goed hebben we het in Europa, hè, zei een van de geïnterviewden. Ja. We hebben het hier heel goed en dat moeten we echt beschermen. Maar er waren ook veel mensen die zeiden, we vinden het eigenlijk prima. We vinden het geen enkel probleem. Ja, dat zal. Hè. Daar zijn zeker mensen die dat vinden. Alleen ik denk dat onze verantwoordelijkheid als politici is het hele verhaal te blijven vertellen en het eerlijke verhaal te blijven vertellen. En ik kan me heel goed voorstellen, en dat heb ik ook in mijn maiden speech in Straatsburg gezegd. Ik kom uit een land en uit een stad waar we echt weten wat het leven met terrorisme is. Terrorisme van verschillende soorten. Nationalistisch terrorisme en ook islamitische terrorisme. Ik snap de angst en de zorgen van de Duitse bevolking op dit moment heel goed, helaas wel.
Maar dat los je niet op met schijnoplossingen, zoals grenzen dichtgooien en grenscontroles invoeren. Terwijl wij allemaal weten dat terrorisme ook op meerdere andere manieren, of heel veel andere manieren, kan ontstaan en daadwerkelijk ontstaat. Ja. Dus ik denk dat wij echt naar de echte oplossingen moeten gaan. Samenwerking op politieniveau, samenwerking tussen lidstaten, onze buitengrenzen goed bewaken. Daar zijn we mee bezig in het parlement om dat voor elkaar te krijgen. En dan kijken naar andere, veel ingrijpendere maatregelen, of die proportioneel of niet proportioneel zijn. Ja, want u zit nog niet zo lang in het Europees Parlement, maar ik zag u meteen al in een grote brief naar de Europese Commissie met de vinger van luister, Commissie, let goed op, want Nederland moet jullie in de gaten houden. Die mevrouw Faber met die opt-out. Klopt. Toen mevrouw Faber die mini-exit, die opt-out aankondigde, bij een volgend geval van verdragswijziging. Wanneer dat gaat komen, weten we niet. Maar wat wij meteen hebben gedaan is zeggen van 1, mag dit zomaar? Kun je dat zomaar doen? En 2, in de tussentijd moet Nederland zich blijven houden aan de Europese regels op gebied van asiel en migratie. En als zij dat niet doen, willen wij heel graag dat de commissie gaat ingrijpen. Want die verantwoordelijkheid heeft de commissie wel. Ja, maar Nederland zegt van ja, wij houden ons aan de regels. Het verdrag van Dublin regelt dat. Maar dat wordt helemaal niet nageleefd, want die mensen komen binnen via Italië, Spanje, Frankrijk eventueel. En die landen nemen ze niet terug. En daarom hebben we nieuwe regels afgesproken. Hè. Die zijn nog niet volledig van kracht. Nieuw migratie en asiel- en migratiepact. Dus dat komt wel. Maar de geldende regels op dit moment, als het gaat om asielcapaciteit bijvoorbeeld, landen hebben desalniettemin een verantwoordelijkheid om mensen op een gedegen en humane manier op te vangen. Nou, wij zien allemaal de taferelen in Ter Apel. En wat gebeurt dan? En wat doet de Nederlandse regering, het kabinet? Die zeggen, wij trekken de spreidingswet in. Nou, ik woon in het noorden. Ik heb het kaartje van Nederland gezien. Alle noordelijke gemeenten houden zich aan de opvangaantallen voor vluchtelingen. Alle noordelijke gemeenten. Iemand moet ons helpen om de last eerlijk te dragen. Ja. En dat gebeurt nu niet. Ja. Dat verhaal van die opt-out, dat kan ik helemaal bevestigen, dat hele vervelende effecten gaat krijgen in de beeldvorming. Ik probeer elke morgen naar de WDR 5 te luisteren. Als Europeaan, regioman, vind ik dat wel van belang om ook het nieuws aan de Duitse kant te volgen. En vorige week, de dag nadat die suggestie was gedaan, is het eerste item in het Duitse nieuws dat Orbán in Hongarije heeft gezegd van ik ben van de opt-out en ik ben niet meer alleen. Want ik heb nu een ander land. Nederland doet ook mee. Nou, daar begrepen ze in Duitsland helemaal niks. Wat is met die Hollander aan de hand? En dan gaan ze dus ook interviews doen. En dan blijkt het allemaal nogal mee te vallen. Maar het idee dat Nederland als pionier in de Europese gemeenschap, een van de oprichters, wat bekend staat als een land wat tolerant en verdraagzaam is. Volgens sommigen zelfs zijn we daar wat in doorgeschoten. Als wij nu helemaal naar de andere kant gaan doorschieten, dan zitten we echt in het verkeerde kamp. Ja. En daar moeten we voor uitkijken dat wij de naam, want we hebben toch iets bijzonders. We zijn een beetje wat de Duitsers locker noemen, take it easy, een beetje, we zeggen niet altijd u en als het doen niet te deftig. De stropdas soms wel, soms niet. Bij wijze van uitzondering zeg ik wel erbij. Omdat ik wist dat onze moderator ook in dat zou dragen. Dus dat is er. Maar wij moeten wel, daar waar eigenlijk honderden jaar een beetje opstandig volkje, maar wat wel, als het erop aankomt, we stick together. Ja, ik ga even naar Reinier van Landschot, want uw partijgenoot stond ook met handtekeningen onder de brief van mevrouw Garcia. Ja, klopt. Namens Volt is Anna Strolenberg degene die zich met migratie bezighoudt en kon hier goed samen optrekken, omdat we dit allebei eigenlijk een actie vonden die helemaal de verkeerde richting op gaat. En als je kijkt naar de object of love, waar je eerder naar refereerde, dan zouden we wat mij betreft juist barmhartigheid, tolerantie, maar ook die open vrijheid in Europa moeten omarmen. En niet het kille beleid waar we nu prat op lijken te gaan, althans de regering. Ja, we gaan even naar de medespeech van mevrouw Garcia van der Wallen. Want u refereerde aan uw kinderen met de eerste woorden in Straatsburg. Zo zag het eruit afgelopen maand.
But the thing that parenthood has taught me, and maybe a lot of us here who may be parents, is that boundaries are really, really important. And we all know what happens when boundaries are trespassed, but no consequences follow, time and time again. How empty the phrase, "If you do this one more time, dear," becomes. This is the time to step it up. Member states, please suspend, temporarily maybe, Hungary's voting rights in the Council, for the sake of our family. Thank you. Nou, beelden dus inderdaad uit Straatsburg. Eerst even, uw 3 dochters heeft u, hè? Ja. Wat vonden ze ervan? Ja, de tweeling, ja, die zijn nog een beetje aan de jonge kant. Die beseffen het niet allemaal heel goed. Die oudste, maar ze kennen het vingertje. 11. Ja, het vingertje herkennen ze wel, hoor. Ja. Alleen je zat meestal in het Spaans, als ik dat zeg. Ja. Nee, maar dit was inderdaad een van mijn 3 toespraakjes, speeches vorige week in Straatsburg. Was niet de eerste, de tweede. En ik vond het heel belangrijk om... In mijn eerste toespraak heb ik het gehad over het opgroeien in Madrid onder terrorisme. En het tweede vond ik het belangrijk om met een beetje humor juist het gedrag van zo'n Hongarije, van Viktor Orbán, aan de kaak te stellen. Ja, en die relevantie van Hongarije heeft u al aangegeven. Uw allereerste actie als Europees parlementslid was eigenlijk om de commissie aan de oren te trekken voor de bescherming van minderheidstalen zoals het Fries en het Limburgs. Op uw allereerste dag? Ja, mijn allereerste actie. Wij waren net geïnstalleerd en ik rende naar mijn kantoor om de vraag in te dienen. Ja, waarom? Omdat het belangrijk is, omdat het meer dan 50 miljoen Europeanen betreft. Mensen beseffen dat niet heel goed misschien, maar er zijn dus 50 miljoen Europeanen, 1 op de 10, iets meer. Meer dan de hele bevolking van Spanje, die een minderheidstaal als moedertaal of als tweede taal gebruiken. En wij zien dat onze rechten niet altijd even goed gerespecteerd worden. En van sommige minderheden, ik noem maar bijvoorbeeld de Roma, 8 miljoen mensen in Europa, ja, dan... Daar is echt sprake van discriminatie. Dus ik vind het heel belangrijk dat de commissie toeziet op de rechten van deze groep Europeanen. Ja, en is er een Europees handvest voor die minderheidstalen? Daar staat het Fries in, eigenlijk in de hoogste categorie 3. Limburg zit er ook in categorie 2. En in Limburg op dit moment natuurlijk speelt op dit moment de discussie. Ja, willen wij ook naar een soort status van het Fries? Moeten we dat gaan doen? En daarom gingen de leden van Provinciale Staten kijken in Friesland of dat misschien een goed idee zou zijn. Ja, als je natuurlijk kijkt naar Friesland, die zijn natuurlijk een stuk weer. Die hebben ook een andere situatie natuurlijk. Maar het fijne is dat we veel contact hebben met hen, dat we heel veel kennis uitdelen, ervaringen van elkaar overnemen en ook van elkaar kunnen leren en inspireren. En dus gaat een delegatie uit Limburg naar Friesland om daar te kijken naar de voor- en nadelen van een rijkstaal. Is dat wat voor Limburg eventueel een mogelijkheid is? In Friesland wordt de delegatie bijgepraat over waarom daar juist die moedertaal zo belangrijk is. En heeft onze gedeputeerde de eerste woordjes Fries al bijna onder de knie. Ik denk dat Minskip, zeg ik het goed? Er wordt heel driftig geknikt door de gedeputeerde in gemeenschapszin. Ik geloof dat de gemeenschap het dragende is onder die Friese taal en cultuur. En dat is natuurlijk iets wat ik herken in Limburg. De gemeenschap, dat is hetgene waaruit die taal en cultuur voortkomt. En ja, dat is hetgene waar we het voor doen. Wat is een mooie Limburgse uitdrukking die eigenlijk vertaald zou moeten worden naar het Fries? Ja, het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Tot heel Holland. En in jullie geval Fries. Vul zelf maar in. Hartstikke fijn, dank u wel. Ja, Jasper Kunstelaars is inderdaad in Friesland. Grote vraag natuurlijk, moet het Limburgs dan naar een soort Friese status toe? Daar zitten namelijk ook allemaal verplichtingen aan vast. Hoe zit dat precies? Nou, zoals je zei, wij hebben een handvest, Europees handvest voor minderheidsregionale talen. Dat is van de Raad van Europa, niet per se van het Europees Parlement of de Europese Unie. Het zijn iets andere instellingen. Maar het legt wel verplichtingen op die lidstaten of de landen die het handvest gaan ondertekenen om hun regionale of minderheidstalen te
beschermen. En daar zijn 3 verschillende niveaus in. En het Fries staat in niveau 3, dat is het hoogste niveau van bescherming. En Limburgs niveau 2, dus daar zijn de verplichtingen wat anders. Dus in Limburg in principe moeten Limburgs wel bevorderd worden. Maar er zijn geen hele harde verplichtingen. In Friesland hebben we ook vanwege afspraken tussen provincie Friesland en het Rijk hebben we een hoger niveau van verplichtingen. Bijvoorbeeld het feit dat mensen Fries moeten spreken in een rechtszaal. Wat heel belangrijk is als het gaat om je rechten als slachtoffer te gaan ophalen. Dat je eigenlijk vanuit je taal van het hart je emotie kunt laten meespreken in die rechtszaal en laten meewegen. Ja, en dat is ontzettend belangrijk, want ik zie het thuis bij ons. Ik woon in een heel erg Friestalige omgeving. Bij ons thuis wordt Fries gesproken. En ik kan jullie vertellen, als het een beetje pittig wordt, een beetje ruzie dreigt, dan vallen familie en vrienden heel snel terug op het Fries. Want dat is hun moedertaal. En volgens mij begreep ik ook net dat op het moment dat de kinderen gecorrigeerd moeten worden, dat ook in het Spaans gebeurt. Dat gebeurt vaker in het Spaans. Dus zo zie je wel, er zijn bepaalde contexten waar je moedertaal ontzettend belangrijk is. En dat is een recht wat ik alle Europeanen die behoren tot een minderheids- of een taalminderheid echt gun. Ja, voordat we eigenlijk bij de formaliteiten terechtkomen, een Kerkrötscher Jong aan tafel. Jong aan tafel, zo moet je zeggen. Wat vindt u ervan, van de hele discussie? Nou, toen ik solliciteerde in Margraten vroeg de gouverneur, want ik had 9 jaar in Holland gewoond, spreekt u eigenlijk ook het Limburgs dialect? Ik zei van Kerkrötsch plat. Oh, dat moet ook komen. Toen ik een keer door Margraten fietste in mijn eerste tijd daar, kwam ik bij een boer die een tuintje had en die sprak aan. Dan zei ik van, wat had u schön breedloof in de jaart stoor? En die man begreep het niet. En dat bleek achteraf, via het Nederlands moet je dat dan vertalen, bleek dat te zijn, wat heb je schoene poor in de mostem stoon? En zo heb ik langzamerhand verschillende soorten Limburgs dialecten moeten leren. Dus ik spreek Kerkraads, ik kan in het Markraads, het Heuvellands kan ik terecht, Maastricht niet. Ik zou het wel kunnen imiteren met het Toerkatskerkraad in principe. En Roermondse, dat gaat ook. Dus een beetje Esperanto dingen. Maar als ik in het verkeer word afgesneden, dan komt er spontaan een Kerkraads woord uit. En die heb je ook in allerlei gradaties. Ik herken dat. Dat Maria Jozef zo zijn. Ja, bijvoorbeeld. En dat is het mooiste van de gelaagdheid van identiteit. En taal is een uitdrukking daarvan. Juist, en dat vind ik belangrijk. Dat vind ik veel belangrijker dan dat wij ons druk maken, moet het wel of niet een echte taal worden. Want als er een mevrouw in Kerkrade een dokter krijgt en die verstaat geen Kerkraadsblad, dan moet die mevrouw, juist als het moeilijk is en verdriet heeft, dan moet je je eigen taal, moet je je dialect kunnen spreken. En dat vind ik eigenlijk veel belangrijker, dat gewaarborgd is. Ja, maar de reden dat de discussie op tafel ligt, is natuurlijk omdat er zorgen zijn over het voorbestaan van die talen. Dat veel mensen zeggen van ja, het wordt niet meer gesproken op de scholen, niet op de kinderopvang. We kunnen dan nergens anders meer terecht. Dus om dat uiteindelijk nog te redden, hebben we deze bescherming nodig. Nee, je redt het door het gewoon levend te houden en het vooral niet te gaan institutionaliseren. Die naambordjes, daar kan je ook alles denken, dat ik af en toe de logica niet helemaal snap. Maar je moet, wat je als Limburgs bestuur sterk van moet maken, is dat iedereen in zijn eigen context, zijn eigen dialect kan spreken. En dus niet iets kunstmatigs gaan maken, maar zorg dat een Kerkrade Kerkrötsje koud kan worden en een Remeun dat ze dat op zijn Remeun's kunnen. En Maastricht natuurlijk op Maastrichts. Maar dat vind ik de kern waar het over zou moeten gaan in de politiek. En natuurlijk moet de levende taal doorgaan, maar het moet levende taal van gewone mensen zijn op straat, op school. Ik heb Nederlands op de kleuterschool leren spreken, maar bijvoorbeeld in de kinderopvang, waar je als baby komt, mogen ouders alsjeblieft nog, of verzorgers ook nog Limburgse woorden kunnen gebruiken. Ja, maar dat mag dus niet, officieel, hè? 40%. En dan zitten ze met de stopwatch erbij. En dat officieel, vind ik dus kwats in het Kerkrötsch. Denk je niet dat het allebei nodig is? Ja, het is en. Maar het gaat er wel om dat als mensen die in een bepaalde situatie zijn, dat ze op anderen zijn aangewezen. En zeker als ze wat ouder worden,
dat ze dan hun verhaal in de eigen taal, en dat is dan hun dialect. Ja, dat is en wat we zien, belangrijk. Wat we in Europa zien, overal. Hè, en uiteindelijk is het besluit over het niveau, het beschermingsniveau van de taal van en voor de Limburgers. Dus dat is een besluit die in de provincie genomen moet worden. Maar wat wij overal in Europa zien, is dat erkenning van een taal als co-officiële taal van een land, hè, in het geval van het Fries is dat zo, maar je ziet het in andere landen, daadwerkelijk helpt om het gebruik van de taal te normaliseren en iets meer te mainstreamen, heet dat. Hè? Dus wij zien wel, soms voelt het in het begin misschien een beetje kunstmatig, dat kan, of een beetje te juridisch. Ja. Maar uiteindelijk vertaalt dat zich wel in hoger gebruik van de taal. En omdat dat zo'n belangrijk onderdeel, naar mijn mening, van de diversiteit van onze Europese identiteit is, vind ik wel dat vanuit de politiek soms iets meer druk of nadruk daarop gelegd mag worden. Ja, dat vind ik ook. Want uiteindelijk is dat wat ons continent zo mooi maakt. En ook als ik spreek met de Volt-afdeling in Maastricht, dan beamen die dit ook en zetten die zich daar ook voor in. Dus ik vind het een goed idee. Ja. Wat waren nu eigenlijk de drempels, de grootste problemen waar Friesland tegenaan liep in uiteindelijk het implementeren van Friese taal in, zeg maar, het formele leven? Het is heel vaak helaas een kwestie van centjes en middelen. Want kijk, bijvoorbeeld als het gaat om rechtspraak. Daar heb je vertalers voor nodig. Daar heb je interpreters voor nodig. Ja, die zijn er niet heel veel van. En bovendien worden ze beroerd betaald. Dus ja, wie wil dat doen als beroep? Als het moeilijk is en niet goed betaald wordt. Dus meer gaan inzetten en dan ook de middelen daarvoor vrijmaken is zeker belangrijk. Ja, maar met die status komt ook meer geld vrij. Kan, maar wij moeten elke keer wel knokken, hè, bij het Rijk in Den Haag om voldoende middelen voor de bestuurlijke afspraken over het Fries te krijgen. Nou, dat is vorig jaar wel gelukt. Er is meer geld vrijgemaakt, bijvoorbeeld voor het hoger onderwijs in het Fries. Dat is natuurlijk wel heel goed, hè, want dat helpt met het een beetje meer, wat is het woord? Het maakt de taal op de een of de andere manier en belangrijker in de beeldvorming. En dat viel me op toen ik in Friesland belandde in 2012. Dat mensen toch het Fries als een soort van mindere taal beschouwden. Tot het punt dat mensen niet eens herkennen. Ja, nou, sommige mensen zeiden bijvoorbeeld, wat fijn, je gaat je kinderen tweetalig opvoeden, Spaans en Nederlands. En ik zei, ja, maar dat doen jullie ook. Ja, dat is ook Fries zo. En Nederlands. Dat tweetalig Fries en Nederlands. Maar dat besef heb ik echt zien veranderen in 12 jaar tijd. Dat de status ook van het Fries als taal die je in het onderwijs spreekt, op een werkplek spreekt, in de zorg spreekt, ontzettend belangrijk, dat wel gegroeid is. En ik denk dat dat echt een succes niet alleen van de Friese gemeenschap is, maar ook van de Friese politiek. Goed, duidelijk. Er kwam nog een over het onderwijs moet ik zeggen van, als ik in Kerkrade ook nog op school dialect had kunnen spreken, dan had ik niet de studies kunnen doen. Het is echt heel erg belangrijk dat je ook gewoon leert Nederlands te spreken. Daar moet de focus liggen. Voor het onderwijs. Als je praat over de rechtszaal, daar heb je toch een advocaat voor nodig. Neem dan een advocaat die in ieder geval dialect spreekt. Dus dat hoef je allemaal niet ingewikkeld te regelen. Wat belangrijk is dat je een cultuur hebt waar het normaal is dat het dialect gebruikt wordt. Dus bij toneelvoorstellingen voor kinderen, doe dat ook in het plat. Als het gaat over advertenties, maar met carnaval of zo. Er zijn kansen genoeg. Het moet een levende taal blijven. En dat kan alleen maar als het in de gemeenschap gedragen wordt. Dus de focus moet niet op het dialect liggen, maar op de gemeenschap. En dan volgt het dialect vanzelf, als je het maar blijft praten. Ja, daar heb ik echt een andere mening over. Want als het gaat om het rechtspraak bijvoorbeeld. Het is belangrijk, zeker als slachtoffer van een misdrijf, dat je kunt vertellen wat dat met jou hebt gedaan in je eigen taal. En vervolgens dat wel goed vertaald wordt voor de rechter en ook de misdader goed te begrijpen. En dat kan niet zonder een vertaler. Dat kan niet zonder een tolk. En die tolken zijn er niet
omdat wij te weinig middelen daarvoor hebben. Dus je kunt een taal heel goed in de gemeenschap hebben geborgd, maar als het op officiële plekken dat niet goed bewaakt blijft, dan ga je je rechten niet kunnen ophalen. En dat is 1, vind ik niet terecht. 2, gaat tegen alle afspraken in die wij als Friesland met het Rijk hebben gemaakt. Ja, we hoeven het ook niet op te lossen vandaag, maar het zijn wel heel interessante elementen voor de discussie, die ongetwijfeld nog heel lang gaat duren. We gaan langzaam afsluiten, maar dat doen we dan eigenlijk met een onderwerp waarop een van de gasten promoveerde vandaag. En om dan toch maar te kietelen, ga ik de founding father van dit kabinet aanhalen, Ronald Plasterk. Die zei namelijk over subsidiariteit het volgende: de EU is bijzonder nuttig als samenwerkingsverband van autonome staten, maar bij het verplaatsen van macht naar Brussel moet heel strikt subsidiariteit worden toegepast. Alleen die dingen moeten in Brussel worden besloten die landen alleen niet kunnen oplossen. En dan gaf hij nog het voorbeeld van de breedte van de spoorlijn in Spanje. Die zou hetzelfde moeten zijn als in de rest van Europa, maar dat lukt niet. En dus, zegt hij, houdt Europa zich bezig met de plastic dopjes die aan de fles moeten blijven zitten. Heeft Ronald Plasterk subsidiariteit goed begrepen? Vragen we aan de expert. Ja, ik vind het jammer dat je hem hebt geïntroduceerd als founding father van dit kabinet. Nee, want Ronald Plasterk. daar ben ik ook indirect niet aan bij. Nee, Ronald Plasterk wel, als informateur. Ja. Maar nou, daar had hij dat maar ingebracht. Of ik weet niet of hij dat heeft ingebracht. Maar dit is wel op zich een goede formulering. Subsidiariteit wil zeggen dat je de samenleving zo inricht dat je gebruik maakt van de natuurlijke talenten van mensen in hun natuurlijke gemeenschappen. Dat je niet in een keurslijf gedwongen wordt, of door die gemeenschap als persoon, of laat staan door de staat. En dat je dus de dingen zo dicht mogelijk moet laten bij de gemeenschappen waar de dingen zich afspelen. Dus het ziekenhuis in Heerlen-Kerkrade, dat is een belangrijk onderwerp tegenwoordig. Ja. Maar weer het verhaal van het dialect. Je moet in je eigen context moet je op je natuurlijke manier je kunnen ontplooien. Daar gaat het om. En dat betekent dat je in het ene geval moet je daar de ruimte voor hebben. In de andere gevallen, als dat effecten heeft op andere gemeentes of op een nog hoger niveau, dan moet je wel kunnen ingrijpen op een ander niveau. Het principe is, de samenleving gaat over zichzelf, maar de staat heeft wel een belangrijke verantwoordelijkheid om dingen te ordenen. Juridisch te ordenen. Maar nu Zuiderland op tafel legt, dat kunt u natuurlijk niet zomaar laten bungelen zonder dat ik daarop inga. Wat zegt u dan vanuit de gedachte van subsidiariteit? Hè? Waar hoort die beslissing dan thuis? Hoort die thuis Heerlen, bij de Parkstadgemeente? Of hoort die thuis op een iets hoger provinciaal niveau of misschien een landelijk niveau? Ja. Dan krijg je namelijk dat de logica van de subsidiariteit zou zeggen van kijk daar waar de problemen zich voordoen en waar je die voorzieningen het hardste nodig hebt. En dan is het evident dat er waar moet komen. Maar de logica van subsidiariteit is een andere dan die van het institutionele en het hele zorgverzekeringsstelsel, wat bedrijfsmatige of zelfs micro-afwegingen heeft, omdat er ooit een duur ziekenhuis is gebouwd in plaats zus en de andere plaats daar eigenlijk aan mee. Dus die verhalen kennen we allemaal. Dat bijt ontzettend, die institutionele logica, met de logica van de gemeenschap, van de echte mensen in de werkelijkheid. Subsidiariteit gaat over laat mensen in hun waarde, zoveel mogelijk in hun eigen context. Maar als het daar bovenuit gaat, moet je op een hoger niveau durven ingrijpen en zeggen we, dat kan daar niet kloppen. Dus ik vind ook dat het terecht is dat in de Tweede Kamer daarover gesproken is. Want Heerlen is heel vaak genoemd bij de debatten in de Tweede Kamer. Dus dat mag best wel, want dat wrijft wel, dat wringt. Daar moet iets gaan gebeuren. Maar dat geldt dus ook voor het Europese niveau, dat wij langzamerhand moeten zeggen van als onze vrede en veiligheid, als dat allemaal op het spel staat en we hebben niet de instrumenten om daar als gezamenlijke landen iets aan te gaan doen, dan blijf je achter de feiten aanlopen. En dan kan je dus niet op dat wereldtoneel de rol spelen die voor al die honderden miljoenen Europeanen nodig is om daar je sterk voor te maken. Dus subsidiariteit betekent ook dat je ook bestuurskracht legt op het niveau waar het hoort. En de stelling die ik ook in mijn proefschrift doe, is dat we veel meer bestuurskracht over de grote dingen die ons allemaal aangaan, het grote, met name geopolitieke beleid, dat we daar veel meer neer moeten leggen in Brussel. En een hele hoop rompslomp die er nou is,
zoals de plastic dopjes. Ik snap dat je iets moet regelen met elkaar. Maar als alles via dat kanaal moet komen, denken mensen, Europa, dat is een soort boeman wat allemaal onnozele en ingewikkelde en overbodige regels over ons uitstort. Die we vaak zelf toch hebben uitgevonden dan. Maar dat beeld moet echt veranderen. Europa gaat over de dingen die je echt te doen. Zeg hem nogmaals, om Biden en Augustinus aan te halen, the common objects of love. En dat zijn de zaken die we nu nog allemaal met al die landen verbrokkeld proberen te doen. En zijn we inderdaad in deze constructie in de handen van de lui die nu bijvoorbeeld in Hongarije, Orbán, dan ben je van een enkeling afhankelijk of misschien nog wel een paar meer. Maar dan sturen we met een aantal mensen die hun eigen agenda hebben, sturen we de verkeerde kant op en dat is niet de agenda van onze kleinkinderen. Ja. Dat is duidelijk. Ik ga afsluiten en een rondje maken met Reinier van Lanschoten. Net begonnen natuurlijk hier in het Europees Parlement. Waar gaan we u over 5 jaar mee herinneren? Nou, als iemand die zich in heeft gezet eigenlijk voor een heel groot deel voor de thema's waar je het net over had. Want Europa moet op dit moment zich meer gaan verenigen, zodat we onze gezamenlijke veiligheid kunnen regelen. Maar ook om ervoor te zorgen dat we bijvoorbeeld klimaatverandering tegen kunnen gaan en economisch weerbaar zijn en sterk worden en concurrerend blijven. Die 3 dingen, daar ga ik me voor inzetten. Dus ik hoop dat je over 5 jaar me ook op die manier zal herinneren. Ja, nou, daar gaan we in ieder geval opletten. Mevrouw Garcia-Mina van der Wallen. Hetzelfde een beetje voor u natuurlijk. We hebben een voorproefje kunnen krijgen. Wat worden uw prioriteiten de komende jaren? Een van mijn prioriteiten sowieso is sterke regio's in een sterk Europa. En daarmee bedoel ik een Europa waar alle regio's en alle inwoners evenveel tellen. Dat is voor mij als inwoner van Friesland, maar natuurlijk voor de Limburgers net zo belangrijk. Ja. Dat wij alle regio's meenemen in al het beleid. Dus u sluit een beetje aan bij het kabinet, elke regio telt? Elke regio telt. Nou, het staat niet op mijn nachtkastje, maar het had gekund. Dat rapport ken ik heel goed. Heel goed. Ja. Goed, Herman Keizer, natuurlijk gaan we de komende maanden nog veel herdenkingen meemaken in Limburg. Ja, want die herdenking kunnen we toch eigenlijk tot mei volgend jaar in Venlo uiteindelijk afronden. Ja. Maar wat ik me van dit gesprek zal blijven herinneren, en ik hoop dat we dat dan over 5 jaar kunnen zeggen, dat dit een deel is van een beweging van een nieuw politiek midden, ook in de Nederlandse politiek. En dat wij hier zo eendrachtig met 3 verschillende partijen gaan praten, dat is een voorbeeld van de nieuwe verbindingen die wij aan moeten gaan voor een nieuw politiek midden in Nederland. Want als we dat nieuwe politieke midden niet gaan krijgen, dan kunnen wij in Europa niet meer gehoord worden, omdat wij een land zijn wat geassocieerd wordt met verkeerde dingen waar niet voldoende over is nagedacht. Maar dit geeft mij hoop voor het nieuwe politieke midden van Nederland. En dat, laten we zeggen, dat is in Limburg of in Brussel begonnen, maar in ieder geval bij L1. Ja, nou ja, met hoop sluiten we altijd heel graag af. Hartstikke bedankt voor jullie komst. En u bedankt voor het kijken. We zijn er natuurlijk de komende maanden weer met avondgasten Europa. 10e jaargang gaan we in en we houden het nog graag vol. Hele fijne avond. Mooie afsluiting.